Een zeer goede avond. Welkom bij de niet zo serieuze sprookjes. Als je jong bent, dan worden sprookjes voorgelezen en dan groei je op en dan stopt dat. Vandaar deze podcast, de niet zo serieuze sprookjes. Vandaag live vanuit de Joker in Antwerpen. En ik heb een fantastische, geweldige cabaretier naast mij, Maarten Westra Hoeksema. Hallo, je mag ook wel een applausje zijn. Die al 21 jaar in Antwerpen woont, maar oorspronkelijk uit Nederland. Dat klopt. Dat klopt. Ja. Je bent de tweede Hollander in de sprookjes. Oké. Okay. Dat is goed, hè? Ja. En de eerste heeft het overleefd, dus ook fijn. Ik heb een opdracht gekregen, een titel van het publiek. Er was eens een troll die tienermoeder werd. Goed, dan gaan we eraan beginnen. Er was eens een troll die tienermoeder werd. Maar voor ze tienermoeder werd, wilde ze professor worden. Maar dat ging dus niet meer door. Ze was 13 jaar, wat jong was, zelfs voor een troll. En Sabrina, zo heette de troll, ging op een avond, zonder dat haar mama en papa dat wisten, naar het eerste trollfeestje waar ze nog nooit geweest was. En daar zag ze een hele mooie, jonge trollenman met een professorjas aan. En ze dacht, oh wauw, daar moet ik mee gaan babbelen. En Sabrina liep recht naar Jozef, want zo heette de trollen, professorman, en begon een gesprek. Ja, en Jozef zei tegen Sabrina, zeg Sabrina, heb jij wel eens gehoord van reageerbuisbaby's? Nee, maar jij kent zelf mijn naam. Ja. Wauw. Ja, Sabrina, dat komt omdat ik een hele slimme professor ben. Oh, ik heb ook altijd al een professor willen worden. Echt waar, Sabrina? Echt waar. Zal ik jou eens even professorles geven dan? Oh, ja, geef mij professorles. Kunnen we dat hier op de dansvloer doen? Of wil je daar liever ergens apart voor gaan? Het muurtje van het jeugdhuis. Ja, dat klopt, want daar is mijn laboratorium. Wow. En zo gebeurde. Sabrina ging met Jozef tot achter het jeugdhuis. En daar zag Sabrina de eerste proefbuis in haar leven. De professor deed eerst een truc met magnesium. Die had Sabrina niet zien aankomen. Want na die truc was Sabrina helemaal naakt. Dat klopt. Ze had namelijk een synthetisch stofje aangehad. Ja. Heel populair bij tienertrollen. Precies. En de professor, die brouwde een drankje voor haar. Het was een magische breezer. Ja. Ook wel een rohitrol genoemd. En ze dronk daarvan. En toen werd alles zwart. 'S Morgens werd Sabrina wakker in haar eigen bed. En Sabrina was een beetje misselijk. Ze zou groen zijn geworden, mocht ze al niet groen gezien hebben als trol. En verder vergat ze die avond, maar dan gingen er maanden voorbij. Ja. En na 3 maanden merkte Sabrina dat zij over tijd was. Want een trol hebben ook menstruaties, maar om de 3 maanden. Dat is anders dan bij mensen. En na 3 maanden bleef de groene bloeding uit. Precies. En wist ze, er klopt iets niet. Precies, en dat is ook goed om te weten. Een zwangerschap duurde ook 27 maanden in trollenwereld. Dus ze had nog wel even. Maar ze wist ook, zelfs binnen 27 maanden ben ik nog altijd een tiener. Precies, een 16-jarige tienermoeder. En ik wil helemaal geen moeder worden. Maar haar vader had gezegd, wie A zegt, moet ook B zeggen. Wie vol zit, zit niet leeg. Vulde de moeder aan. Precies, zo was Sabrina ook ter wereld gekomen. Met de professortruc van de papa. Precies. Dus 27 maanden later kreeg Sabrina een klein trolletje. Een klein trolletje met een wit jasje aan. Dus ze wist plots, dat is de papa. En ineens begonnen er flarden terug te komen van wat er gebeurd was in het jeugdhuis. En ze wist, ik moet op zoek gaan naar de vader van kleine Simon.
Dus ze renden naar het laboratorium van de professor achter het fietsenhokje. Maar daar was die niet. Nee, want dat was ook helemaal geen laboratorium. Sabrina was 16, naïef. Er lag wel een voos matrasje. Waar duidelijk nog van alles gebeurd was. Precies, haren en bloedvlekken. Ja. Het was duidelijk een plek waar Sabrina niet terug wou komen. Nee. Maar ze moest verder op zoek gaan. Ze liet haar foto zetten in de Trollenkrant en ze ging op zoek naar Jozef de professor. En ze kreeg op een dag een telefoontje van Chelsea. Een trolletje van 18 jaar. Die al door iedereen gebruikt was. Want dat doen ze nu eenmaal met Chelsea. En Chelsea zei van, ik woon hier naast Jozef de professor. En ik heb ook een kindje. Sterker nog, ze had 18 kinderen. 18, ik was het al helemaal vergeten. Dat kwam helemaal omdat ze zo slim was. Ja. Dus Sabrina gaat op zoek naar de vader, belt daar aan. Professor Jozef doet de deur open. En zij zegt, dag Jozef. En hij zegt, dag Sabrina, ik ken jou nog. Dag Jozef, ja. Ik denk dat ik de avond dat ik jou heb leren kennen, zwanger ben geraakt. Kan dat? Dat kan niet waar zijn. Nee. Ik heb jou namelijk anti-zwanger wordt drankjes gegeven. De magische breezer. Oh, de Rohitrol. Precies. Mag ik daar nog eens van proeven? Maar natuurlijk. En zo werd Sabrina weer wakker in haar bed 's morgens. 3 maanden later bleek ze weer zwanger te zijn. 17 maanden later beviel ze van haar tweede kindje. En zo ging dat elke 27 maanden voort. Op den duur was Sabrina 132, zoals dat trollen worden. En had ze 33 kindjes. Juist, en op haar begrafenis was het uiteindelijk druk. Wat is nu de moraal van dit verhaal? Als je professor wil worden, zal je nooit eenzaam sterven. Dank u wel, Maarten. Slaap lekker.